Ja, hij zegt. Ik ben de pitcher de dood. Ik ben zo groot. Ik ben zo groot. Ja. Pitcher op mijn campie. Tel me naam mijn linkie. Tel de ding op welkom. Tel het aan mijn renkie. Want we aan de winkie. One stick in our jinky. Man, they wanna jinky. Alle willen jinky. Simpel precies. Wanna zit in de missie. Foxy mijn missie. Draaien nog in de missie. Dit is pitje de dood. Maak me dood. Maak me dood. Wij zijn pitje dood. En dat ze leren. Dat me mogen leren. En wie ga je me toch wel leren? Wie is mijn zusje? Nee, mijn lusje. Wie zal er mijn lusten? Wie zal er mijn lusten? Maar ik ben ook rustig. Want ik ben rustig. Ja. Wie is toch je zusje? Roodkapje is het. Ja. Roodkapje grapje, het is toch geen grapje. Met pitje de dood maken samen een film. Het is geen grapje, het is geen napje. En draag roodkapje, een torenrode kap aan. Derde baan en bam bam, en derde rijen aan. En kijk er nog maar aan, mijn oren kijken aan. Zeg waar ik weet het, morgen en je weet het. Sta eigenlijk morgen bereid. Roodkapje rood. Het bloed is wel groot. En eet adem. En rood is de appel. Zes hebben adem. En eden. Adem of edem. Roodkapje dan edem. Derde staat het derde. Ze maken mensen deed. En het pitje dood. Een rode kapje een film maken. En dat je maar je makers. En wij zijn de makers. En wij maken films. Want wij zijn de makers. Zo wij gaan de daders. En morgen nog wat praten. En dat jij morgen praten. Ik laat het door de plaats zien op voor de YouTube. Maar je staat YouTube. Morgen ben ik moe. Weet je heb je doe. Ik heb me daar. Rode kapje heb je gedoucht. En daarom groot. Daar ben ik wel stom. Dinkel bel op. Potje pitje dood. Of Freddy True. Of Shakina. Ik heb Shakje gezien, ja. In de film. Maar roodkapje kom aan met zijn naam. Ik heb vragen, ik heb geen namen. Maar ik heb maar de daden, maar ik heb wel wat vragen. En de roodkapje, en zie zombies op zijn straat. En een pitje dood, en was verliefd op roodkapje. En was pitje dood, was zo groot. En krijg ik morgen brood, want de cent is te. Word ik groot, krijg ik brood, krijg ik hoop, en ik hoop. Maar ik weet wat ik morgen en morgen wat ik hoop. Ja. 2K, 2 eeuw, 2 pil, 2 twil. Pinkelbel, want ze tellen mee op L. Topbel, ik heb XL. En ik voel geen seks, maar ik heb toch XXL kleren. Kom maar kamerteren, jullie zijn me aan het amputeren. Ik ben het aan het leren, en ik ben aan het leren. Chatten op de computers, het zijn allemaal mijn chatten. En iedereen wil mijn chatten, en iedereen zegt schatje. En op het Facebook zeggen schatje, wil jij? En de meisjes komen naar mij, want ik blijf naar de naam. Ik ben genservit, nou die dame daar, dat wordt daar, Ik zeg pas, wie is pitje dood? Ben ik dik, ik ben groot, maar ik ben morgen stom, maar ik ben morgen dood. Dus ik ga de thee, maar ik maak de rest thee. En dat met de pitje dood, met roodkapje. Op mijn videoclip en de rap, draag roodkapje, bling blings aan. Een vrouw met bling blings aan, nooit gezien. En vrouwen zijn hooliganen, dinkelbel. En jongen, dan heeft mijn eerste lief, of mijn ex lief. En de ex, hij is toch een heks. En die heks kent roodkapje. Tot de no, krijg je roodlapje. Zeg niet je aan je ooit en je dacht. Ik ben pitje dood en ik blijf als een man komen. Praat je nog? Ik kan nog heel zeker niet zijn. Als pitje dood ooit komt,
Maak jullie groot en ik heb voor jullie brood. En dat je aan de koop, nigger.